weduwe zit in een zetel met de kater op haar schoot. Jappe doet teken dat de kater moet komen. De kater springt van de schoot van de weduwe en loopt haastig naar achter. Ik begrijp er niets meer van, zegt Jappe. Kijk eens. Hij wijst naar de lege zwaluwnest. De zwaluwen zijn nog nooit zo laat geweest. Zou er iets gebeurd zijn? Ik weet het niet, zegt de kater. Maar de zwaluwen komen van ver. Er kan van alles gebeuren. Ik ga terug naar de weduwe. En met een sprong verdwijnt de kater. Jappe gaat op zoek naar de zwaluwen. De mol schudt somber met het hoofd. Er is vast iets ergs gebeurd, want een lente zonder zwaluwen, dat kan toch niet. En ook Jan de Mus begrijpt er niets meer van. Samen met Jappe gaat hij op zoek naar de zwaluwen. Wat zoeken jullie? Vraagt de krekel nieuwsgierig. De zwaluwen zijn er nog altijd niet, antwoordt Jappe. En we gaan ze zoeken. Ik kijk wel even mee, zegt de krekel. En ook Krop de duif komt aangevlogen en zegt: ik vlieg even omhoog, dan kan ik kijken over het ganse landschap. En weg is zij. Maar nergens een spoor van zwaluwen. Iedereen gaat nu zoeken, maar nergens vinden ze de zwaluwen. Jappe gaat dieper en dieper de tuin in. Het is erg stil. Onder sommige bomen ligt nog een pakje sneeuw. Verder ga ik niet meer, zegt Jan de Mus. Hier kom ik niet graag. En direct daarop vliegt hij weer weg. Nu is Jappe helemaal alleen. Opeens hoort hij zacht gekwetter. Haastig maar stil loopt hij naar de plaats waar het geluid vandaan komt. Daar ziet hij iets. Buiten adem en met zijn pootjes in de lucht ligt er een zwaluw. Ik ben in een sneeuwstorm terechtgekomen, fluistert hij zacht. Jan, kom onmiddellijk terug, roept Jappe. Verwittig alle dieren, we moeten helpen. Dat doet Jan de Mus, want hij schaamt zich wel even omdat hij Jappe in de steek heeft gelaten. Alle dieren komen aangelopen. De haan, de krekel, de kippen, de kuikentjes en ook de mol. De mol heeft een dekentje bij. De zwaluw is zo moe dat hij geen vleugeltje meer kan bewegen. De dieren leggen de zwaluw zachtjes op het deken neer. De kip heeft de tranen in de ogen. Voorzichtig hoor, beveelt ze. Ze dragen de zwaluw naar het kippenhok. Hier, beveelt de kip. Ze leggen de zwaluw in het hooi, warm toegedekt met het dekentje. Ga nu maar slapen, zegt de kip, en geen lawaai maken, kuikens. Moe gaat Jappe naar zijn theepot en valt in een diepe slaap. Bravo, zegt Jan de Karper, maar dat hoort Jappe al niet meer. Hij slaapt. De volgende morgen wordt hij gewekt door het gekwetter van de zwaluw. De ene zwaluw is helemaal beter en de andere zijn ook aangekomen. Dank je, Jappe. Dank je wel. Nu is het echt.